probabla gen ponuma. Miti hanka sama futrokama isa. Manafu Brigitte Ninkwa na hamilidai. Na kokotiban tonu. Na fabaladu. Manga nefu basi sa isina na kedua man kedua mpo. Otrochi maja usu. Usisi kuminintie. Ajami dajo goro yenwae dajo nalae mi dajo goro yenwae dajo nalae anana kemenitie dondru buzu kuminitie akemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie ukribia sonu matabi baboro mindi babe kuminitie dari adem before tata basi balai bashayenga nga bashapia dede ukumbalua matadei anontonu anonfrang dajo nanae ajami dajo goro yenwa dajo nanae ajami dajo goro yenwa dajo nanae tane inatina baby bala wankara community we troki manja usukuro bikoro babaji mponu manafu bigitirika tane nasi kai community ado brokodani mitwa mayo yote tema mambakro bijani dajo nanae ajami dajo goro yenwa dajo nanae dajo goro yenwa dajo nanae Tadee, yes. Het is zaterdag 19 december. We naderen het eind van 2020. Een apart jaar. Om het zo maar eens te stellen. Welkom, u bent bij Majausu. Met als thema vandaag de vrijheid van geloofsovertuiging. De vrijheid van godsdienst. En daar hoort u straks heel veel over. En mijn naam is Hans Paters, ik ben fiscari van Tabassi Ramen Magnak Winti Instituut Kunja Akata. En de Tabassi die is hier ook aanwezig. We hebben neef Gerald, die is aanwezig. Bassi Nicole, mevrouw Xomara, mevrouw Stoeger. Ik heet iedereen welkom en we zullen u allemaal groeten. En we beginnen natuurlijk bij Tabassi Ramen Magnak. Ja. Goed. Ja, Tabassi. Het woord is aan u. Senge, kotopli, jani, a trupa. O baro blabri, o brabi tando, o fashu hankra mintankra madai. Mi satu wie blaka buba satu wie blaka Afrikansa. En anen fuden don pomaini gete. Den dibe bari gen tutu gini sagre, na nana ke joma ke jampo sasiyan ke ponu janywa. Taki hena jankwa. Nanga nenfu den dompo mama broa. Nanga dompo tata bro tando. Koko weti fan kumintie brabo bi manau yere. Den deu kubalua matabe ni. Ma non tolo anon fan. Na nenfu nana ke jama ke jampo. Nanga den before. Den before gelua. Ne u hankara mintankara jimadai da we baro blabi. We baro brabi tando. Zo, we hebben gegroet volgens onze religieuze overtuiging. Ja. En ik heb het uit een andere hoek gedaan. Als ik zeg zingen, maar zingen, dan wil ik weten wat dat betekent van de zij die winti religieus zijn. Winti religieus zijn en zingen, maar zingen. Dan moet je santa kema uit welke tongen en soort wintitakso. En bij mijn groeten wil ik gelijk, want we willen vandaag heel veel praten. Pas de laatste kwartier gaan we even misschien een interactie met de mensen hebben.
Ik ga gelijk mijn stelling poneren daarvoor. Die prijsvraag. Prima. Ja, We toch? zijn allemaal benieuwd. En dat is, wat is het verschil? Of wat komt de ene halen en wat laat de andere achter? Ja toch? Luister goed mensen. Wat komt de ene halen en wat laat de andere achter? En wat het is, moet ik het na het groeten van jullie doen? Of gelijk? Wat doet een dief? Wat komt een dief? Laat me zien hoor, ik moet het goed poneren. Zoals mijn broer zegt, je mag niet zeggen, je komt bidji. Ja toch? En dan is het komt een boer. De biggest maar je want to leren. Dan omhoorde in. Ja, de prijsvraag is: wat is het verschil? Wat doet een inbreker? En wat doet een wijndrinker? Wat doet een dief? Van een voorman kon, sa hij doet. En sa een wijndrinker doet. Goed nadenken. En dat heeft bijna 1,5 uur nodig om na te denken. 1 uur en een kwartier nodig om na te denken. Dus, Sawan voor mij doen, Sawan wijndrinker doen. Filosofisch? Ja, filosofisch zoals ik altijd ben. Wat laat een dief komt een dief wat doet hij? En als een dief hier binnenkomt, wat doet hij? En wat doet een wijndrinker? Dat was het. En we gaan door naar de anderen, hè? Ja, zeker. Hans? Ja. Het wordt weer aan meneer Hans, de dirigent. Juist, ik geef mensen het woord en ik neem ze het woord. Hè? Wauw, u bent... Nou. Je denkt wel een nieuwe rechtsinstantie hier in Suriname. Commissaris van orde, toch? Ja, hij werkelijk van orde. Ja. Je moet beëdigd worden. Nee, je moet gedecoreerd worden. Nee. We geven gauw het woord. Mevrouw Xomara, wilt u voordragen uit de Christikra Soumani, onze heilige schrift? Neemt die tijd en zet het. Goedemiddag luisteraars, welkom bij een nieuwe aflevering van Majausu. Ik wens jullie veel luisterplezier. Ik heb vandaag weer een mooi stuk uit de Christikra Soumani. Er zijn vele soorten religieën en vele soorten manieren van aanbidding. Maar allemaal erkennen zij één en dezelfde almachtige schepper en dat is Anana. De systemen zijn verschillend, maar ze leiden naar dezelfde God en hebben één doel. Dan heb ik nog een stuk, maar dat heb ik zelf geschreven. Verdraagzaamheid is een goede hoeksteen voor het opbouwen van relaties tussen mensen. In de loop van de geschiedenis van de mensheid tot in onze tijd toe heeft onverdraagzaamheid op het gebied van religie heel wat ellende en slagpartijen teweeggebracht. Daaraan kun je zien dat onverdraagzaamheid een ernstige bedreiging is voor het voortbestaan. Verdraagzaam zijn met betrekking tot de religie van anderen betekent niet dat je niet uit mag komen voor je eigen overtuiging. Het leidt al gauw tot moeilijkheden als je de geloofsovertuiging van een ander aanvalt of ondermijnt. Het staat iedereen vrij om zijn eigen overtuiging zodanig naar voren te brengen dat anderen die accepteren. De mens heeft sinds zijn ontstaan veel troost en vreugde gevonden in zijn religie. Daarom is respect voor andermans geloof heel belangrijk. En dan heb ik nog een stukje uit de Christikra Soumani. Wie respect wil krijgen, moet ook in staat zijn die te kunnen geven. Het tonen en geven van respect naar anderen toe zullen deuren voor... Met het tonen en geven van respect naar de anderen toe zullen deuren voor u opengaan, omdat het tonen en geven van respect op geen enkele manier een verliespunt is. U wint er alleen maar mee. Ja, dat was het.
Ik vond het weer prachtig. En verdraagzaamheid past ook. Ik vind van, wanneer zo'n stuk naar buiten komt, dan moet het niet gelezen worden en dan zijn we klaar daarmee. Ja. Want wat ze daar zegt, de Papa Winti zou zeggen, opeki jinta fa fraduba. Dat wil zeggen, lek van me te tak na mi in jim bigi respecti, omdat me dwing alle respecti af. De respect ga je niet kopen of is dat dwingen naar geweld, maar het is geen respect dat je krijgt. Het is haat die daar voor je staat of zit of neer op de grond ligt, angst. Maar je dwingt respect af door respect te geven. Maar de Papa Winti zeg je al bij in onze religie, is op God na dan de hoogste, net hoe je zou zeggen, op God na de Heilige Geest, of de Zoon, of de Heilige Maagd Maria. Ja, de Papa Winti zegt, opeki jinta fa fradu. Wanneer je tot mij spreekt, dient jij met groot respect naar mij toe te spreken. En dan zegt de chromantie, ik spreek u aan met respect, dat wil zeggen, het vakterm daarbij is en dingen zo, ik zet het zo in een Papa Winti sfeer, op Peki Jinta Fafra is van Papa Winti en me Pekinintra. Ja, me Pekinintra, me Lespeci, me Pekinintra, dat na kromanti tongo. Maar op Peki Jinta Fafra duba, dat is te takam biji respecti, dat na pagado. If je gangen na hij zelf of zij zelf, want het is hij en zij, het blijft Papa Winti, is altijd heel rustig van aard en zo. Hij doet attraaglijk asani, maar no grap. Daar ligt alle mysterie en macht. Daarom zegt hij, in wan penina madonu na obia. Na wa obia, let woord op het woord obia, want we komen straks heel serieus op het woord obia. Let wel op het woord obia dat ik gebruikt heb. En wat ze daar zegt, tenating, al eeuwig, God heeft de mens gemaakt om hem te dienen en dat door middel van religie, je Heer en Heiland te dienen. En iedereen trasma die committee wan fasifa je dien awa enige God die er is in alle religieën. Ik heb 1000 aanhangers, maar een wangado de hoofdgod. Je dient daar aan niet te komen als man diening vrij. Dus op het moment dat je daaraan komt, het nam amorot eerste stand zij kan raak voor ons ma en dan is het oorlog. Ja. Niets anders dan oorlog dat je uitlokt. Ja. Toen ik kleiner was, eerste klas, tweede, derde, zodat we een boek de Rode Ridder. En daar had je, een van die boeken had je de reus die ze noemen Balog de Reus. En daar komt Balog de Reus uit Jebri voor de wetman, de Vikingen, no? Vikingen, ai. En Balog de Reus was geen makkelijke. En met heel wat strikjes erbij moest doen, kuilen en alles om Balog de Reus te val te brengen. Ja, de Rode Ridder en Lancelot, hè. En de maat kon keer Balog de Reus op den deur. Dus, trangen het jako gaping. You abif you, abif uno. En dat, wat zij daar helemaal naar voren haalde, klopt helemaal als een bus. Je kan het op elk ander religie toepassen naar Semsan do Taki, met misschien andere woorden, maar misschien totaal niet, je kan niet afwijken. Met dezelfde woorden zou je het moeten uitgeven, want iedereen wil respect. Ja. Nu als man een trap in schrijven, en nu een voordoen het ook in koi etingi, en ping etingi, terwijl alle religies aan de, ze haalden daaraan, elke religie wil met dat, maar alle religie hebben een negativiteit moeten uitden toe, omdat je hebt, het bestaat puur, het zijn mensen. En het zijn mensen die fouten maken. No een stelling van religie, no op het bouwmeester gado, dat neem ik fout. Maar de mensen die aangesloten zijn, die maken fouten. En dat als man ik fout deed, om te kan geen religie veroordeling. Want jij bent niet in de plaats om te oordelen. Pas op dat jij oordeelt pas maar, als dat nog veld op Jubaka.
Want gado wan kan doen dat. Misschien als maar doen san maar gado de bereid voor verveging. Dat je economies bomen naar je alles soort geweldigheid. Je ziet gado ook ba. Je ziet den gado sa de helpers voor gado ook bang ai. Never. Je kan een idee hebben van de helpers en zo, maar je nog gado. Dus je kan niet voor God bepalen. Speel geen officieel van justitie voor God. Let God be God. Dat zegt het brein. Hij heeft het op zijn status. En let God be God. En dat zegt het brein. En het brein, dat is onze goede oude... Hamer. Nee. Oh, nee. Dat is gewoon goeiedag, meneer Van der San. Ja. Ja. Dat wil ik even daarop inspelen, op dat verhaal. So, shall we? Ja. Ik hoorde ook nog een spreuk erin verstopt die je ook vaak gebruikt. Anchua natina for osono, manawan, jini maisa. Anchua, dat betekent hond. Na wang, na tina for osono, manawan maisa jini eikementje. Een kromantitron is namelijk beeldspraak. Een anetaki bijvoorbeeld. De hond heeft geen voorzetsel en is grammaticaal en zo. Nou, is een paar dingen die aan elkaar toevoegen. Een paar, zoals Jezus sprak hij sprak in... Beelden, vergelijkingen. Ja, parabels toch? Dus dagu, na fofutu, maar na wang passie akawaka tegelijkertijd. Een hond heeft 4 poten, maar kan 6. 4, 1... de hond heeft 4 poten, maar kan slechts 1 richting tegelijkertijd oplopen. En dat wil zeggen, verschillende reageren, maar gaan allemaal tegelijkertijd naar 1 God. 1 energiebron. En dat moet weer terugvloeien naar ons. Een wind zei wij van het oosten gaat naar het westen en keert morgen terug van het oosten naar het westen terug, naar Samuang, weer Adembaka, dat nagado. En de man zei, God, tussen een wind dat die, want die hebben net in een idee dat je schemeren toch? Ook zijn het de papa windjes die de indeling hebben tussen dat. Ja. Zij zitten daar, het zijn die goden nogmaals, die dat voor onze schepper in balans houden. En die noemen ze in de man van Songwenyue. De gadofa a schemering, a songwenyue, na pikinenge, na chingado. Maar in een hertaki die wetakja, dan wan konde leer alla obiama la bigimang ini nanga bijuma ina sani, ina a kulturu funu, ina relatie funu, maar vooral na jukana sefu maïsta kwam bigi basi da pedede. Nzef na dat tanu no ifa. Mensen met kan een boom, maar een beetje basi dat pe lasigwes deneti dan u taki o fasima sadu bika huku bende bufo konye de huku na fumatam jemena fumatambri huku na funimbawo dan chokoma na jousa da sabi konto na babraduma. De Adesofarakba, dat wil zeggen, de Heer heeft vergeven, heeft vernomen, zijn naam zijn geprezen, zijn wijs en heilig. Maar zover is, kan hij alleen maar spreken. Alleen hem naar een boy bende in staat voor opodede. Ja. En wij kunnen dat niet, de windjes kunnen dat ook niet. De no kan doen. Er waren wel discipelen die macht hadden gekregen, hè? Ja. Maar tot daaraan toe. Ja. Maar we wisten maar sari odi en sterkte wotaki mekede tanga fuati en no bigi sabi mandelasi te yere de obia di baitaki mim obia fu mama kuba bobi fo zandang dana de obia fu maisi en maisi na fu de moro bigi kumanti kondre fu marvina liba. Asari monomando no de ran. Mi brada de brada mi fasi dati ma mi okar yuning mana lasa manem kai de inapisi. Brada gazon erol de ke fay balimi dan oyere dan we charanyo sumoro fara.
Want jou heeft mij van Sande je piki mi wante en omgekeerd me probeert piki toe. Brada Ernie na want dem patu de fa yere wansani fa sede o piki mi wante toe. Mi bari baso ko bua osro do soron kama di fu fre bua di. Nanga mi dompo brada ofia la lofia pong mado bal tota kofia la lofia pong mi do espresso madame mi hiten ko ite gita ki mi dompo tata mi dompo tata kadem nom karaning minom karaning da mine karentu men dan minoma kisaning dat want dat minom karaning do apistati dan liboji even baka over Hans. Prima, want we zijn nog niet voorgesteld allemaal. We gaan naar mevrouw Stoeger. En wilt u ook de mensen groeten vandaag? U bent er helemaal. Goedemiddag, mijn naam is Mavis Stuger. Ik wil alle luisteraars een hele bijzondere groet doen. En ik wens jullie heel veel luisterplezier. Oké, dank u wel. En neef Gerald, het woord is aan u. U bent er ook weer bij. Ja. Ja, van mij zeg je ook een goedemiddag. Het bevalt u in de studio, hè? U komt weer terug en terug en terug. Ja, dat vind ik mooi. Het bevalt de luisteraars en het is de vraag. Yes. Er was een programma, zij vragen en wij draaien. Juist. Dan hoort me volgens mij graag. Ja. En ik was deze vraag om terug te komen. Mooi. Dus dan ben ik weer hier. Dat wilde ik ook zeggen. Want we zijn blij dat u er bent. Daarom zeg ik het zo. Bassie Nicole. Zij gaat eerst groeten. Goedemiddag alle luisteraars. Ik ben Bassie Nicole. Ja. En ik wens je een fijne luistertijd toe. En leertijd vooral. Net hoorde ik een shoot, dus de microfoon gaat nu of moet ik eerst van leer trekken? Zo. Dan heb ik een stukje dat ik wil behandelen. Voor lei in. En temtaki blaka buba chatuwere Afrikanza. Dan zijn wij nazaten van de tot slaafgemaakten die ook in dit nieuw en ontwikkeld tijdperk blijven vasthouden aan de kennis en kunde van onze voorouders. En dat kan niemand ons ontnemen. Iedereen doet dat. Iedereen ter wereld doet dat. Voorouders zijn de sleutels tot het verleden en in dat verleden zit de wijsheid om het heden en in de toekomst te kunnen voortbestaan. Feyenoord dwing na ju zaak na ju tori. Dem smam respectief dati. Om die reden zal het Kunje Akata Instituut de kennis en de wijsheden van onze voorouders blijven inzetten. Wellicht zullen wij mate meegaan met de hedendaagse ontwikkelingen. Dat moesu aan de tijd gaat door, aanpassen hier en daar, maar met behouden van de principes. Echter uitsluitend met behoud van de normen, waarden en de principes zoals het ons is bijgebracht en nagelaten door onze voorouders. Het Kunje Akata Instituut heeft tal van transformaties doorgemaakt, alvorens instituut alvorens dat het een instituut werd. Werd wat het heden ten dagen is. Heb ik het goed gelezen? Ja. Van een eenvoudige kampo ontwikkeld tot een officieel instituut met een tak in Europa. Dat want takwasan doe. Gadoyero en eens van Bijiman met Teigo, dat we de midden in een fase die stakkie. Als dit het moet zijn, dan zullen we dit bereiken. En het is gebeurd midden in uw kampo met Teigo. Bijiman. En gezien u bereikt dat u bereiken via Obia, u bereiken via Winti. En sawantak Obia. Obia wantak in eerste plaats, het heeft niets met negativiteit te maken. Alleen, een woord Obia betekent uit het Kromantitongo. Ik vind op Latijn. Temtei dona no bespachem. Wees gerust, alles komt terecht. Is er niks verkeerd aan de hand dat met deze? De Rooms-Katholieken gebruiken het als dode taal, als rituele taal. En wij gebruiken Kromantitongo als hetzelfde. Obia betekent kennis of medicijn.
Maar wanneer men zegt een apuku obia, dat want dat kennis of adressie dat die een medicijn, nou een apuku obia kon de amaking, wa apuku kon de amaking, dat dit ook nou een apuku obia is een kennis medicijn van een apuku. Een kennis van der apukus. If nou een chromanti, dan tak nou een chromanti obia. Tede voor wie voor chromanti, dan tak nou chromanti obia, mek dresi voor kan, mek a yeye, a godheid dat die, kan kombung en de wirving na chromanti wiri en na chromanti obia. Dus na dressi. Maar ook wat normaal obia mi kan meki voor voor frikoutu, of voor griep, of voor een reumatiek, of wat dan ook, of buikpijn, of je hebt misselijkheid. Neem ik qua obia snel. Het heeft niks met het geestelijke dan te maken, maar puur met zo leri, of zo dressi. Dat na obia. Winti is het geestelijke dat erbij komt. Want die twee dingen gingen altijd samen. En we hoeven niet ver te gaan in het westen van Amerika. In de stadjes die toen ontstonden van de mensen die zich daar gingen vestigen in het westen. Het Wild Westen. Dat was de dochter was ook tevens de priester, de dominator. En hij was dan ook tegelijkertijd soms ook de rechter. Ja, hij was ook de burgemeester. Ja. Alleen had je een sheriff erbij. Ja, meestal had je het zo. Maar ook bij de Indianen was dan zo iemand de adviseur van het dorpshoofd, maar ook de medicijnman, zo werd dat genoemd. Hij was niet anders dan een medicijnman. En de Obiaman bij ons was ook de medicijnman, de man die het goed kon. En de Fransen bedachten dat van de bonumang, maar toen kon men niet onderscheiden van het als hij goed of kwaad kon doen. Maar abungmang, de goeie, weet ik, adumang. Hij die het deed, hij die het kon doen, of de vrouw. Abba sabi, ababa bezet voor een geest. Let wel, je wordt geboren om het te doen. Dat is goed. Dan beskonden dat je kisi logo. Dus akisi, dat is goed. Na gado gieng. Minoko adjersi, akismi. Vanaf geboorte, als een esmerio gehad heeft en aikisjo. En zo, ik ben toe dat ik in apisdisi, apisi winti betekent onzichtbaar, ofwel het bestaat, je ziet het niet, maar het zijn dan goden dat daarmee bedoelt. Of de Almachtige. Gadonamoro biji winti, dan spreekt men van Tata Sabiabla, God de Alwetende. Men spreekt dan van Dwampertatofie, Heer der Legerscharen. Men spreekt dan van Nana Kedwaman Kedwampon, God van hemel en aarde. Sasian Kemponujima. Hij de alwetende en noem maar op. Het zijn alleen maar namen om hem te verheerlijken. Dat wil God. Juist. En temtak tata Yahweh, daarna tata Jehovah. Jezus. Zonder Allerhoogste. Nou winti ete, want ze zijn onzichtbaar. Nou winti, dan is het die van Gran Kotokogrifanga. Na zonder Allerhoogste, Masra Jezus, tata Jesu. Dat aki a hanchoni grontapu kumini. Dat want Jezus hoor grontapu ine anu. Gado je amachti dati. En wanneer de tijd daar is, als je zou doen aan grontapu. Alleen is een grote verleiding, en het horen. Hoor wan breed of wan wors of wan sanu. Nu kom je sanu wan kombet of sani. Als we men dibri wan sanu, maar Jezus horu. Gado ki horu. En every winter die kon die elkaar gado neng. Ik opok moto drapen. En dat je meestal na sanlik bakruta kona dot takai kosi. Liderlijke namen, lasterlijke namen de abi. Namen die in een je sakai ai idangon bumbun smak chindape je virsheng of idangai bijisma. De sansa de uit nobung. Dat na takursani. En wanneer iemand dan zou zeggen van yo pur obja of winti, dat ik kom na mi, alasanif mi, dan moet richeer mi. En waarop ik nu wil attenderen, jullie zullen later massaal daarop ingaan,
dat hij de laatste tijd hoe Joanton nood kreeg dat we China TV, dat er wel andere religieën geen rekening houden met de onze en zeggen gewoon dat hij de ondusma voor winti nanga obia en beeld nog op tv en dan komen ze wel met doodshoofd de edena en soort van gruwelijkheden dat dit is satanisch. Want hij nee kormi dat zie ik. Mine roka if you go in zo'n permissie mos kreki. En wat ik weer op wil attenderen, dat een 5 jaar terug, bijna ongeveer, of iets meer dan 5 jaar, heb ik toen een minister geestelijk begeleid tijdens zijn beëdiging. En hij is de enige minister die niet gereshuffeld is. Via Obia en via zijn riten. En 5 jaar daarna zien we dat een minister ook zo beëdigd is. Ja toch? Jawel. En ik heb opgeroepen verleden week, en dan een paar weken bij mij naar tv, dat een nieuw minister sang via Obia en Winti beëdigd toe. Akisa begeleiding, inzegening, dat me roep op dat je mek arkiptje zo gona zei dat hij, want het is een regelrechte belediging naar en toe. Het is een aantijging. En mi go bijvoorbeeld dat je een roze krans naar een kruis naar een van een christen om vernietiging om die zijn dat dat mi zoekt robi. Het kan niet. Toon je ook geen respect voor anderen. Ja, juist. En mi go nam tak een broka ster naar een halve man voor de moslimen. Zo dan zoekt robi. En mi go nam tak een broko a tere puru naar een koja voor Hanuman naar een soort sanat van naar dividend. Dan zoekt robi. Dan liep mi naar if je no sapsanif obia no taki. Kotokoi konton, kotokoi mafre. Dat wil zeggen, sumap chimu wai uneterip chimoni. Want te obio kayu, te winto kayu, you no gomancharing, you na bakafing. Den taki in deze van tatama fubo taki, imu kwensa timbi foi kwensa maisa. Dai kona biten sababan babika sanafu one thing. Mi sonte na na tem yo nemi briba. Ayembe nomu kai mai fa ayembe kai da sonte na do wan shop ya mande. En uno wan shop ya mande wan toshi dan waman napu waman dong. Dan we keihard hier uwa actie alles masai do aan winterreligie of respect giren srefi. En de religie, noem denken dat ik de bespaarder van. We hadden opgeroepen tegen dit ding voor alle religie kon in tide adena undoro, maar als je teren na le grond apu tide waiso, Tamara waiso. Tamara kan ik denk christenen, gisteren hoorde ik nog iets van de christenen PDB protesteer voor Ansani, waarbij ze een beetje benadeeld werden in iets anders. Vonden zij. Maar niet om dit. We hebben ook niet verwacht dat ze voor ons zouden inspringen. Wat dit betreft. Want het betreft onze religie. Maar wij komen ook niet aan dat van hen. Omdat het winterreligie. Iedereen vijfwani, christenen, Mohammedanen, Hindoes en zo. Onze religie hier wint die ontstaan uit verschillende redenen. We hebben van alles in één. En dat is Sranang. Dat is die plurale godsdienst dat in Suriname ontstaan is. Velen snappen het nog niet, maar velen snappen het nu wel. Zij die geleerd zijn, die geschoold zijn en niet geschoold, ze snappen het nu wel. Ja toch? En ik ben fel daartegen gekant, omdat zijn excellentie, de heer Ronnie Brunswijk, ook een Winti, als wij, we weten dat hij, wat Winti betreft, Obia, kan Obia man. Ja toch? En onze ex-minister, Kastelen, kan Obia man. En Lucas het hoogte de man bereikt. En zoveel van ze, die chiberen en schrijven maar den. En wat zeggen zij allemaal hierover? En ik vraag het niet om politieke redenen, om puur religieuze redenen. In mijn religie voel ik me aangevallen, aangetast en beledigd.
Het zijn ook uw grondrechten, Tabassi. Want als je naar de grondwet kijkt van Suriname... en ik lees dat even voor ons. Die uit 92 of 75 is, maar... Het begint met artikel 8, lid 2. Niemand mag op grond van zijn geboorte, geslacht, ras, taal, godsdienst, afkomst, educatie, politieke overtuiging, economische positie of sociale omstandigheden of enige andere status gediscrimineerd worden. Maar dit is niet per se discriminatie, maar artikel 9 gaat verder. Lid 1. En ieder heeft recht op fysieke, psychische en morele integriteit. Ja, en precies. integriteit betekent gewoon een eerlijke behandeling. Juist. En als je zeg maar de Winti-cultuur belachelijk maakt op televisie, door Obja en Winti weg te halen. Onder te plaatsen, onder satanische, dat je het kan verwijderen. No pater, no priester, no dominee, no mulfi, no pandit, no mampur wa Obja na wasma. Of wa Winti na wasma. Het bestaat niet. En dat wil zeggen, men moet beter gaan leren. Je deelt een plurale samenleving, die moet bestuderen, smap tjunso. Kom bestuderen op tjunso, sana unufoudu ontstaan. Die niet taksan zomaar of mekelijk allemaal om money. Iwan potu belachelijk. Het is vergelijkbaar toch met de... En dat er stations zijn die dit toelaten. Nationaal, maar ook stations die bij nazaten van obia mensen of Winti-begeleiders het toelaten. Want hierin ben ik onverbiddelijk. Ik maak geen onderscheid. Jij had moeten zeggen van amundat mina verdiening fi beledig mi bijisma. Want draait tek jubaka. Draait tek jubaka. Dit is nou puur ja in abtrobi als het maar jou uitkomt. Maar aan poku takwansani ataki bribrinya na bribridede. Bribrinyang na bribridede. En atakwantra santo dak kon mai kompasa ma doman dena wanse watchen doen onsra namang ondemang die en temtaksra namang als ik naar mijn kamp kijk. Mijn kamp is een heel groot als ik naar mijn centrum daar kijk, dan alle volk dappe. Juist. No, alle volk. En akande portiwang, mis na Hindustani, of na Ingi, of na Snesi, of na Braga. Akande guduwantu, de dappe. Ja. En voor alle soorten lagen van de bevolking. ja, de drapen. Omdat ze weten wat ze kunnen krijgen. Dan, men kan stel me voor dat men dit toelaat. Dat die een mooie plurale samenleving, een mooi bromtje jarifu kan pori door dit. Want not no erg zo dat we oorlog begin op religieuze basis. Aan het einde. Kijk naar het Midden-Oosten. Juist, ja. Kijk naar Nederland ook. Kijk naar daar. Hier zijn we tolerant naar elkaar. En Wind is tolerant naar elk ander geloof. Mensen ik kost meting met Libië en misaptak you den me den you. Na you no sabi. You no saptak na wan bro na wala tu brodo ready mami sabi. Me Libië wan na te dong na doi dong. Te koni kon kabada dong e waigwe. Dus van hieruit willen we dringend vragen, anders gaan we gewoon naar de groene tafel, wat dit betreft. Ja, dan moeten we dat maar doen. Onze rechten halen. Ja. Dit kan niet. Ik weet niet hoe onze spirituele vakgenoot hier tegenaan kijkt, maar de meisjes Jos denk ik via Hans, hè? Ja, ik wil ook graag horen wat de heer Gerald hierop te zeggen heeft. Heeft u hier een duidelijke mening over? Ik luister graag naar mensen toch. Oké. En ik analyseer soms. Ja. Dit was al van tevoren besproken. In dit programma. Ja. Maar, een aantal programma's maar het terug. bleef aanhouden. Zij was vandaag speciaal. Een aantal programma's terug. Hoe ben taking? Tak bepaalde maanden in Sernang. Sa importeer bepaalde san Konya Sernang. Die horen ja thuis. Want onze oude pandits, onze Surinaamse pandit zelf, nooit was aan die zin. En het worden steeds meer. Ja. Die mannen hebben goede opgeroepen of meegenomen naar hier, die niet hier thuis horen. Ja. Hoe taking, hoe actie bij de voorbidders de.
Bij de christelijke voorbeelders, de fireman in de gemeente. Bij de man de man zei begi taka fire spiti, bij de man want agerstak De man bouw. de man silent. Alaman tiri. Want dat is dat sanak monotire kanak den tamara. Hoe sap taka christen dan meestal de man melo op tune zo. Rooms-katholiek de man melo. Maar hoe sap tak den voor je volle evangelist. Dan man sa seka presi. Ja, sowieso. If I moest seki de De mij seking. Ze zijn heel veel als... Maar brada, Samuel op volg af en toe. De kare waksam. Aha. Nou, one ding light barrier in een systeem. Hoe blijf je in een programma toe? Links, no? Echte fire brada toe. Ja, de fight waksam. Maar zo man taka sanitaki. You jere abuskopu fos in fight man. Wat abro want of den pastor. Sa asana in a love of money. Ja, ja. And I love fugado. Precies. Waksam bronding. Bijna de bekan chire. Maar if I arki of oyere via gosodoro brada, we arki you. You know one of the man sa ishi alright just. Maar mim tak tak soms brada geachte heer Rijmen vrij veel van leer kan trekken soms. Ja. Maar ja, ja. Zo lees je een slip op tap man, tramarela. Juist. Ja, en dat aan hem doen. Aan hem doe dat hij. Hoor een strikt. Ja, dat we respect je. We respecteren. Want tu sabta ki aba fire in you, aba gas. Pamus go. Want means van adraying, akomoto in satu weer braka buba satu weer Afrikaansa. Akantak sawana no mak moto ite. Akantak sawana ena wam dem chin samo pe slavernij. Wam dem staat samo pe slavernij. En asan den you. If asaben serefi, dat sabtak na wa Hebrew. Ja, asaben serefi. Asaben serefi, je zei stellen op. Hij moet het weten. Ja, maar als ik dat basitaki, op een verwachting. Je moet op een napu. En tegen zomaar je moet op een napu. Tegen awinti cultuur. Want na uno na eerste wansan takasani na eater. Sa senengwe ina eater. Zeker. Tak wansan op een jouw mono. Karen en dan ga jullie terug naar een paar op een mina 3 of 4 uitzendingen terug. Hoe maar jou sudo wajeren. Misere takken met tak de maar op een wansani. Ja. Uno Karen en ding. Want uno jene. Uno anjino baby ning. De borst van die maar. Yes. Usheng ano show no sheng. Manga basi abenta foto. U abeng en u doorgronde helemaal samen. U shipa opo en u shipa saka. Nga ai. Nga ai usheng. U gonen tampresi. U gonen presi. En ano ja? Sari Gert papa si voor Sudoro drapen. Het was niet gemakkelijk. Na bliksem na sana natuurlijk. Ik heb dat pekba. Alles zo sadi. Vostromishi dati. Dwars ugoine. En ano jou ben de dwars en sa. En je wil niet geloven. Binnen een half uur. Alweer ben de normaal baka. Doe seka presi als een stop. Doe dus om doe. Als stop. Ugo tine presi. Ja. En jere alleen kom baka. En hoe en if u arke doen alleen tap. Verleden doe beta kator alleen kom. No men sap sutra pres maar alleen kon no tap SRS. Itra permanente yerun. Ne yeru. Maar de massa chara san kon jana sarna. Want de massa kon aan zo maar de man ko uit eigen houtje. Nee. Nasrana man go drapen na de man. Cha de man kon ja. Wa de sarana man den Holland di betak be dregu na san dat. Dat Facebook. Ja. Tako chala de visati sani fu wan presi uno kara no. Nee kari. Ugo suku Facebook usashen. Sumana man. Ja bi. De man chara ko maar de man make one fout. Taki abescherming jato. Ja, na zuidelijk half front idee. Ja, na zuidelijk half front. Man doti man futu man doti man gro man futu. Ube take tak ala half front abe wachti man. Ja, up to. Ti charen kon en ik fagado. Au verswak. Nek fagado eroko. Ti dat dibri grap you teki. Ire tak gado no me kan stoppen. Gado staat het toe, hij laat het toe. Tak dibri pet you. Ja, fuluku you. Fuluku tak ufara ide in you bribi. O tranga yo de ini bribi. Dan neka san fuyo. Ja, en ja, gado no doe dat noti askoivi. Ate di dibri go kraji drape ina a derde hemel geweest. Wat de mij denkt tak aan de mango drape. Go. De weet tak dibri, de weet tak Lucifer. Ja. Ukaren Satan. Da go dra ina Bible ugo lukan de tak kweli. Ugo lukan da washe ina Bible. Da go midde ago kraji ni gado she ina groep. Ina conferentie drape na derde hemel geweest.
Gana tak saya doe ja. Wami ina mag kon jy eigenlijk Ja. ina wani ja. Je mag ik kan doromi pe tanga 3. Ino makres sa 3. Maar ija samsa. Amago tak mi konji karaji. Tak de man say lop sok falak drapa gro lukusa de meidu. Lukusa mi edo wanga ding. Dalam sot bisati san me do wanga ding. Dan de man say lop sok falak. Dago tak sormi wamang. Nee, actie gaat tak sormi wamang sami no man krap tek fuyu. Adai gada dang gado eto. Tak oi daga te tak lukuyop. Amata kaya igama alasan ito sa mga bunto. Kaya tak imakdu ala wisati sana Manokieng. Makiri no makiri. Kiring. Dayo shi fola sembribi. En ik kan de korte ingetrokken. Ja, en adwanga Job. Baya. Sir Alepchi Alasani. Toch ja, bij die beting gado. Baya abaka zegt dus zo armals Job. Je weet dat geen gewoon maar una po idee samsana nga Job. Ja. Boina woord to de samsana nga Job. Alvast even las wamching isa fatanti lasipching. Ja. Bijna je las bij die Dan Job Alasani. las ala. Alas pusi moisi mira alasana malasi. Krosis er van een babi volgens mij. Als dan een soro tapu strati. Die brin op ne seita ke on. Kosa kel to. Daarmee die Alasani. Kosa kel dat zijn herstel to. Ja weet. Maar tak no. Mis def mi rust. Ik heb na ewani. Dat na bribi. Ja, dat na bribi. Zijn wil is wees en heilig. Ja. Job trahori. At job tek ala wisati slag. Ida de is soro. Songe bromi na tampe. Ala me lukenga se ay toch amade drape bribi. Dat na bribi. Dat na wam de te. En later is Alasan baka. Kise sibi mal. Ja. Sabe abi. Dem denk je en tak sana sama kise man beden multimiljonair maar ko sifo mal multimiljonair maar sa miljardair. Saga do jama plus amoni na beden next a blessing. A blessing. Maar dat is voor eeuwig die ziel. But a blessing sama kisi en a prinses sama kis drape tamang banga gron tapu disi. Asa shwita bra. Want dat pa oso tja camera. Ah ja, het huis van mijn vader die heeft vele Ja. kamers. En a camera sama kis zeker. A moest dan moro shwit camera in a oso. Want sama tek ja gron tapu was niet to. Schrijven sama kis ja. En daarmee kom baka. Alles wat we doen uit uw geloofsovertuiging. Ik val met goed drees, we doen usani. Onze medicijnen zijn 100% natuurlijk. Dat wat ik na gado anu en daarom toe we tega weer toe. Of tega zeg ik dat je vindt beter, omdat dit na gado anu en meken dat wat ik na gade die opdracht anu unu. Bij het verrichten van onze werkzaamheden wordt voornamelijk gebruik gemaakt van hetgeen de natuur biedt. Al onze medicijnen worden op de aloude traditionele wijze samengesteld als ook aangewend. De Algonquin-producten bijvoorbeeld worden nauwkeurig samengesteld door personen die de kracht van het groene kruid kennen. De kracht van de jees aan de inning. Hoe op de kennis van afweer roko. Ik kan gewoon tegen jou afwering. Want sommige man no sabi den sandati. Bijvoorbeeld sinds tapu koto, if je vast tapu to. Maar ik wil een pitje van een bepaalde eenman op tapu. En tem tegen bepaalde san aan tapu. Tem tegen mi teken mi dusamuani. Dat kan daar sa tapu en no open tomorrow. Want if je vasting van moment dat ane op later op baka. Maar je hebt toen neti die if je goning hij is ribi automatisch. Je kan dus zeggen wanneer op. Maar me open. Mi aba a sleutelwoord ving. Hij op jim neti omdat mi aben van hoe mi fen mi passi. Dai want hij mi taki gado no ju kennis fu nou voor ouders fu ben overleef en sani. Zo simpel dat. Het voornoemde geschied op basis van de kennis en de bekwaamheid van onze voorouders. Deze bestonden reeds lang voor de wetenschap. De bestandsdelen van onze medicijnen worden in sommige gevallen heel ver vandaan gehaald, waarna deze volgens de leer van onze voorouders worden verwerkt tot het eindproduct. Bij al de activiteiten die in onze omgeving plaatsvinden, is het uitgangspunt respectvol omgaan met de schepping, dan wel zodanig er geen of zo min mogelijk vernietiging van het oerwoud plaatsvindt en dit duurzaam verder kan voorzien in onze behoeften. En dat is de actie aan minister. Het duurzaam gaan naar daarmee bij actie van gesprek. Maar ben ik actief grond. Want de grond is na van nodig. A grond die mo op van nodig dat hem jood chisi. Me verina na
Net 1,5 bij wat en 6 voet diep. Nou, dat moet dat abi. En dat toch niet meer vergaat dat. Maar dat is een actie. Dat is een actie ook gezien. Juist. Sinds mensengeheugenis wordt onderzocht hoe het menselijk lichaam en geest functioneren, er werd gezocht naar methoden om de gezondheid in stand te houden. Iedere cultuur heeft een ander geneessysteem, eigen ontdekkers en eigen inzichten. Me beju hoor respectje ju schreef. In unu religie den taki. Want die swipi awansa netaki toch sneki. Dat kan bet ano kan beti, maar tawa beti dan soms maar dat en ta atake emofe furanga watra ma unu taki tawa beti da lafe kiring e kolag wekken. Dan mitak me daarvoor krobi mamba je bent lachwekkend Jimmy. Dus no daag me uit, no zoek me op den punt dat hij. En meneer daag je uit en meneer zoek je toe. Er is geen reden tot confrontatie, want we hebben elkaar aanvullend nodig. Dus luister, begrijp en maak het tot je eigen. Tamara, voor zoek denk je, voor draai me woord of voor toch wan vetangami. Aan standpunt samtik jak bouw bij je vetangami. Je hebt een probleem voor jezelf ontwikkeld, want die no mancha. Daarom de tegi taki. Iwan sap mi yo sap mi apiambo. Ja, Basinigol. Ja, ik wilde even is het ingaan of voor het borduur of zo. U zei, u heeft het woord ervoor gebruikt, het woordje woord. In Winti geloven wij in de kracht van het woord. En woorden gebruiken wij in gebed. En niet alleen wij. En als het goed is, is het niet alleen de Winti die erin gelooft, maar alle geloven. Want we hebben allemaal van God die kracht gehad. Dat ons woord, het gesproken woord, dat kan creëren en het kan afbreken. Iedereen weet hoe sterk een woord is. Dus en alle geloofsovertuigingen, allemaal die bij het gezegde Adjua Natina voor Osonum, we bidden. Iedereen bidt. Het maakt niet uit op welke feestdag of welke dag daar speciaal door die geloofsovertuiging voor is uitgetrokken om extra te bidden, maar er wordt gebeden. En beden worden er woorden gebruikt, er worden hele mooie dingen gewenst, dat de mensen gezonder worden, de wereld beter gaat. De christenen doen dat heel erg speciaal met kerst. En die kracht van het gesproken woord, dat zorgt ervoor dat dingen, onder andere, dat zorgt ervoor dat niets tijdelijk, dat niets voor altijd is, dat dingen tijdelijk zijn. Want mensen die gaan bidden, ze gaan spreken en hun woord wordt gehoord. Vooral goede woorden, die worden nog sterker gehoord en die creëren dat dingen beter gaan. En zo gaan dingen beter gaan. Dus ik snap de christelijke broeders die op zijn gekomen dat ze dit jaar, elk jaar is de keer kerstmis. Dan wordt er gebeden. Het is een heel speciaal moment. En er wordt gevraagd dat de wereld, dat het beter gaat voor de wereld. Uiteindelijk vrede op aarde, et cetera, et cetera. Als dat stukje niet door mag gaan, want er mogen maar 10 mensen bij elkaar zijn. In hoeverre heeft het, denkt u, of meneer Gerald of Tabassi, dat het definitief dat de dingen minder goed zullen zijn. Oké dan. Ik snap waar je naartoe gaat. Als zou jij alleen bidden op een eiland, dan toch hoort hij jou namens ons allemaal. Okay. Dat is God. Maar ik snap de christenen wel. Ja. Als ik go bijna lekkie in de politiek. Dit is zetel moest praten. Ja toch? Men wil, als de ene zoveel krijgt, uitgebreid, de wali was uitgebreid, dan snap ik niet waarom ik minder kan krijgen. Maar dan komt dit nou ertussen van, ja, het is een moeilijke tijd, want sikide. En God zegt, bid maar werk, mijn om gopotie schrijft ja sikito. Maar men heeft wel een ding aangehaald waar wij de christenen wel meegeven van de atleti. Men zegt, en niet de regering hoor, maar ze hebben uit hoofde daarvan gehandeld. Als ik het goed begrepen heb. Als ik het fout heb, mensen, regering, vooral PG, vergeef me.
ze hebben gezegd, de deskundigen, de infectiologen, ik zeg niet vandaag dat ze liegen hoor. Logen is voor de verleden tijd ingelegd. Ja. Ik moet in tegenwoordige tijd praten, maar ja, dat komt er niet goed uit. Ze hebben gezegd, wat gebleken is, zei de minister volgens mij van politie of de assembleevoorzitter, een van beide zeiden het. Van, het is gebleken dat er 4 besmettingen uit de kerk kwamen. Ja toch? En om die 4 hebben ze toen gezegd, daarom willen ze het een en ander stoppen. En dan gaan die mensen opkomen. Want what about, ik zei het van tevoren, de wal is uitgebreid gevierd. Heel wat feesten. Weet je hoeveel besmettingen daaruit zijn voortgekomen? Ja. Vervolgens ook onafhankelijkheidsdag. Onafhankelijkheidsdag. Maar de wal meer omdat er meer mensen in groepen bij elkaar waren. Onafhankelijkheidsdag was voor mij een heel magere iets. Ja toch? Dus de christenen, in Okango tijden man ook dat net tinsma of net dat moest zijn en omdat de voor besmetting moet rapen. Dan de christen wat ik zie die besmetting. Ik kan ze begrijpen. Ik ben christelijk gedoopt. Dus ik kan de mensen begrijpen als je dat zegt, is bijna een regelrechte aantijging, ook een belediging aan hen. Ja. Dat is een kilo op ding met rasma en esani. Juist. Ga maar langs de highway. Gisteren zei iemand, een hoge piet, nog van iemand van de team, COVID-team volgens mij, reed langs de highway en hij zegt, die feesten? Ja. En het enorme feesten. Ik kwam vandaag naar hier en ik zag ergens helemaal de man verlegd voor de beetje croissant en is aan efficiënt. Zeker gaan er 200 mensen daarin. Ja, heel Sani. Dus tegen kot is nekim kota mindri. Als je oordeel ieder op gelijke, hoe noem men dat? Voet. Ja, voet. Gelijke voet, toch? Ja. Dan in een kies den soort stribbelingen die zie. Dus in een man neemt de christenen kwalijk dat ze in opstand, de op speciaal tegen apisvoering. En we kunnen dat ook niet van ze verwachten. Nee toch? Want den patroon aan een model, den model aan een patroon. Ja toch? Zout en suiker, die lijken op elkaar, maar die hebben verschillen van smaak. Sukuranga soutu den jersey maar den awan tesi. Dus ding e benader gado wan trafas asem gado wan trafasi maar gado sapta kwe mene boom. Toen waf de moro biji basi fos aben dede om niles wala lei mi bijomu. Dan fos adede dan anu lau basi na mandi na eneste man waf de sang inse in binnenland, want toen maar wakata planga en disi en dat. Maar eneste man die 100% inse wan boto be shungu na fesse. At dat me no koborete. Dan a waka pour alasma in a watra. A waka in a watra. Inse. Ano adje story. Smade di sabator dat ete. Asansambe etise abuzunki. Yeah. Chare waka pour alasma wansma no modede en toen aboto ben shungu na de boto sambe moto fuja gona ni keri den barkas to om niels waleng na top 20 man asan sambe kisa no chimboy abuzunki dan di apur alasma da walek ben de wan biji man door vermoeidheid daar maar dat de dat tega lek tak yune eskoifi pe yu de dape tante den konteki en niks no be man ja, we moeten even een kleine timecheck doen. Oké. Gaat het nu? Het is 2 uur.
Ja, we zijn weer terug met Majausu. En Tabassi Raman Maknak, ik heb u onderbroken. U was uit aan het leggen over de Biggie Man. Oom Nelis. Ja. Goed. Ja. En hetgene dat ik even nog wil toevoegen. 10 uur bij door voor abo het eeuwig met het tijdelijk zou verwisselen. Bijima bende. Dan heb ik gona en mati bende wan dominee. En dat a dominee dat awani lei in Rodins. En nou, maar dat lei in Rodins. Maar ben een bijimati. Maar de man bij verschil voor sani, maar de man bij tak tori boom. Nou, dat waren bijimans. En no one jugu no bende. Dus je ziet dat het samen kan. Winti begint bij het christelijke, het eindigt ook bij het christelijke. Dat is Winti. Ik heb het andersom ook gezien bij christelijke mensen, waarbij een persoon overleed en vroeg aan die pastoor, denk ik, om rekening te houden dat die persoon engelen om zich heen zag en om ook die dienst daarop in te richten. Nou, wij zouden dat als Winti betitelen, maar ook in in andere kerken. Ja, en ook moslims houden rekening als de persoon bijvoorbeeld engelen ziet. Ze hebben er andere namen voor. Wij zeggen Winti betekent onzichtbare. Juist. Het is geen Surinaams woord direct. Het woord, er zijn woorden die in een bepaalde taal iets anders betekenen, maar in een andere taal iets anders. Mati betekent bij de Indiaan, broeder. Juist. Maar Mati betekent bij de Javaan de dood. Maar Mati betekent gewoon algemeen naar UNO. Ai, mi Mati, mi vriend. Ja. Maar Mati na dede. Ja. Matar in Spaans. Ja. Matar. Dus ook doodmaken. Ja. Zie je? Ja. Oké. Jaro, weet je aankomen? Ja, Bassie. Het thema van vandaag is eigenlijk geloofsovertuiging. Hè? En vele, de mij gebruiken woord, de mij jera woord, maar zijn woord hebben betekent. De mataki, er zijn vele definities, maar in zo'n bepaalde zijn. Ja, precies. Ja, dan ik vind dat je bepaalde woorden betekent dat in een taal en dat betekent dit in een taal. In zo'n juiste definitie vind. Dit is geloofsovertuiging, dat uit mijn geestelijke gewaarwording en uit mijn research, dat drie zijn en ik je geloofsovertuiging. Je geloof, je religie, wat is het raden? En dan ga je godsdienst. Ja. Dat 3 pijlers om ik je geloofsovertuiging. En de pijlers die zie op definitie ook toe. Hoe weet ik wel eens bij een programma voor geloof, sana geloof. Kunt u ze nog eens herhalen, alle 3? Nog even herhalen. Maar alleen bakadjoen. De 3 pijlers om ik je geloofsovertuiging. Nou, geloof, religie en godsdienst. Juist. Ja. Het zijn 3 pijlers. De man is aan de mij takken gewoon bijna in een adem. Maar ze verschillen van elkaar. Nou, dat was een driehoek. Nou, een driehoek. En ik vat op Bigipa de in 3 eenheid. Ja, 3 eenheid. Nou, dat ben we nee, zo, alles aan Meki de ook in 3 eenheid. Ja. Ik libis maar de in 3 eenheid. Geest, ziel, lichaam. Juist. Nee, zo, een geloofsovertuiging de in 3 eenheid. Geloof, religie, godsdienst. Je geloof, een definitie van een geestelijke benadering van. Nou, het geloof in het onaantastbare. Ja. Het geestelijke. Geestelijke. En dat is Asansa Yuneshi. Saneshi. Dat is en je brief tak adrape. Ja. En die sabi instinctief tak adrape. En je 4 tak adrape. En dan kan meki sap tak adrape. Ja, en de businessman weet dat wintilijk voor dat. De weet dat awente. Awenti. Nooit is dat ik aftak. In Napoede is Shingro even. Ja. Samek agro. Zij die Shingro. Zij de ik ben going naar Pasipine Boan Bengo. Ik ontsnap aan aanrijding. Je rea wagi. Ik ben van toe voor een straat, maar. No, ik ben aan het ik ben moeilijk pad. En dan was zo omweg mogen met zomaar mi ben go ja zo. Rij door. Ja, rij door. Mi lero kan dat. Want zand ben ik poeder. Ja, en dat dekar ango. Geestelijke waarschuwing. Dat naar je geloof opvoeren, want je geloof behoudt je. Ja. Die abribin gado op het wachten maluku, want je bent kostbaar. Gado op het wachten maluku. Maar te be rego door de naki de botak. Je ne babri dat vader mijn zeur mij go nak toch winti mek mi naki. Ja dan. Dat naar je geloof, asan say bribi, asan say hou vast. En asan say you eshi. Nee.
Dat dan een geloof. Dat nou heel trasani. Als aan zijn Yuneshi. En dan gona almachtige. Zalig zijn zij die niet hebben gezien, toch geloven. Dat nou op de eerste pijler. De tweede pijler naar religie. Is de binding van een groep in geloof. De meid ook toevallig. Maar is een groep van mensen. Samen, de kas samen. Die een groep de man op een binding naar de schrift. De elkaar lanti in winti, ja. Lanti. Ik hoor dat naar 300 ma. Drapen, de mij ebri bin wansani. De man de in wan geheel. Dat naar religie. Dat naar religie. Dadelijk je dochter is hier? Somara. Ja, Somara. Boping Somara dadelijk. Want ze heeft iets moois geschreven. Ze is goed op weg. Maar zo lees je, Bigiwa moest sturen zo aan. Jawel. Dat weet je. Het derde pijler naar godsdienst. De meisje als aan de gewoon naar godsdienst. Godsdienst naar proclamatie van woord toe. Dat van woord toe wakker. Van je wakker. En dat is heel belangrijk. Door je geloof ik kies woord toe. Door de eerste pijler, ik kies woord toe. Maar zij doen angin. Maar zij doen angin. En van je charing in je gemeente, van je charing in je groep, zij je de man pot die drapen ik herder. En is dat echt een kapri politiek angin? Ja man, ik ben een miljonair. Ik ben een miljonair man. Tramatro president voor Kondre. Tamana false prophet. En vandaar onze vraagprijs. Ja toch. Vooral aan godsdienst. Ja. Om voorzichtig gaan. Want dat drapen de mij manipuleren. Voorganger. Dat doet ook godsdienst. Dat doet ook een christelijk godsdienst. Nee. Alle de traditie. Zelfs naar UNO. Ja, UNO ook. Dat wint is er via false prophet. Ja, valse profeten. False prophet de ine. We hadden het al een keertje daarover vorige keer. Dat op dit punt... hoe het weer? Die tak voor iets kan doen met de voorganger. Ja, want dat voorganger naar de Heilige Geest. Ja, oké. Bel ze bab nama, zo kon je erop. Wat je na target. Okoleri wat een broodje kost. Ja, oleri. Olegi, laat de letter tijd aan Lucas. Alleen maar te vadong. In de boom, alleen maar te vadong. Want dan begin dan dat Lucas zusters doen erop weer. Mooi chat koto, Luco, terwijl je preek. En die niet je fluit, Luco, tak jongen, Luco erop. Apuri, bata papa pibende. Misschien want letterlijk want Rafasi in Amsterdam. Ik ben de man wang zoals maar kan dosanjara. Dat de man bij wang toneels opvoering. De sorry voor een pastor kan de vals. Dan mij tegen vijf nom dus hij nom dan een soort standaard takam gwe. Dan onder a kansela papa mai bejito aizani dan mai hase da kam gwe baka was da baka serum a wan camera wan bedi da peda amal gwe da madrai kom baka da amata mi gado ma mi forgita a heilig water ja azat madama ama en ongoloku dan abakleden waar ik moet maar saka manengere batra amam kop sociaal werk drama juist dus ama manengere batra maar pastor maar maar dat was een even voor tapa a punt voor Miss Somara no ja Somara schreef wel mooi staan in mijn herkenning. En soms moet je dat ding een beetje diplomatisch want ieder mag poeren tapping in een context. In een geestelijke ontwikkeling. Attack religie. Lees het weer, religie is de... Ik weet niet waar het is wel. Er zijn vele oorlogen gevoerd om religie. Dat er in de loop van de geschiedenis van de mensheid tot in onze tijd toe heeft onverdraagzaamheid op het gebied van religie heel wat ellende en slagpartijen teweeggebracht. Toch? Daarin kun je zien dat onverdraagzaamheid een ernstige bedreiging is voor het voortbestaan. Oké, hoor je punt wat. Ik heb je de drie pijlers, ik doe nu de drie pijlers noemen voor geloofsovertuiging waarvan religie één is. Ja. Religie is de binding van een volk of een groep in geloof. Oké. Oorlogen zijn door de eeuwen heen gevoerd. Alleen maar bij naam religie. Een oorlog voert om geloofsovertuiging. Ja.
Geloof overtuigen. Oorlogen zijn niet gevoerd om religie. Om religie. Want religie naar van groep. Naar van groep. Geloof overtuigen trouwens. Ja, nou begin abending van groep. Te abending van groep, dit boem tranga, boem groep, boem strada. De mij lukken wat door no, want de doropede moest door van de wanneer in de geloof. Dan moet lukken wat door dat lukken maar dat ne bribi of een volk dat ne bribi. Dat religie no. Dat de man vindt dat pot uno bribi gide die mandati en dan afeti. Dan vindt ook. De 3 pijlers die skawang, je geloof, je religie en je godsdienst. Ko in wan, ko in geloofsovertuiging. Want dat je wordt overtuigd aan tramang. Doef je boem. Doef je morobom. Dat doef en. En dat tramang tak no. Dat de nasani. En hem lukken in dezelfde eenheid, in dezelfde religie. Somentra splitsingen van vadong. Ja. Dan zijn ze in een groep. Ja, toch, in een groep. In eenzelfde groep. Juist. In een groep, in een religieus groep. De man vast na tafra. De man vast. Dat was een geest nog de een na den dape. Je bent fout, is schuin. Een geest nog maar lei u samen. Dus en daar hebben we verschillende stromingen. Ja, dat zijn de stromingen. Oké. Een geloofsovertuiging eigenlijk dit op one level. Je moet dit op one level eigenlijk wat rustig niveau aan de. Maar sta ochara jugu in een geloofsovertuiging. Het extremisme. Het orthodox. Leer. Je kiest een fanatisme, fanatieke leer. Ja. Maar sta schrijf in een cultuur voor in een objectcultuur van winticultuur. Ja, maar orthodox fanatiek. Amansa fanatiek toen ze in leer no dem matak is dat zo oud sediment toch is niet meer vatbaar voor plooiingen. Ja. Want je moet meegaan met de veranderingen van tijd. Je moet mee met behouden van de principes. Je moet de jeugd en de jeugd van nu ook kunnen begrijpen als Oruduma. Ja. Tak op je contrape als de na kamp dan in telefoon en lukusani dan moet je weten hoe je zo iemand gaat benaderen van jou legging asan. Op het moment is aan een telefoon. Ja toch. Uno mo po ito ang tijdperk pe asame ganga bigi po. Ja. Of omata kwan sa ninayari na alingse committee. Nee hoor. En die naman Dr. Rex. Pex. Wat ay ko yung kombinasi. Bito yung bilop taking. En te opa ano le kiwa iwan sa na kiwa na ha. So lees bilop takwa sa tok basi. Basi sa trans na yung tant mi mana yung tanto. Mi mate mi nap na vrouw kis mi ben onder mi ook sa vrouw shot. Toch even voor je. Maar vrouw dat hij doen bij Goroko afrobe do alles wat wisati gevechtsport jong. Karate, Shaolin, bongs. In die tak afrobe kan is ook wel daar. Maar het was een tijdperk van toen. Om jou te vormen. No, bijvoorbeeld ouders nee, na kipje morgen ze praten. Zo lees je, anu de van hoe ja. Wat dat Bijbel tak hè, duidelijk. Ja, het kind moet het tuchten. Ja, je zult de knap de route niet onthouden. Ja. Bijbel tak hè, dat af en toe als. Maar je zegt dat toe. Als gewoon ego in de maatschappij. Af en toe, mipching na u, je tak tegen mij. Je nanga de sarat no de, im lukumi te tak nanga mi toe, en dan sapte je lei no ma lukumi. Je no ma lukumi toch? Ja. Nee, me hoorde ook want to orus aan sowieso. Is maar voor Shamara, dus ik denk dat iemand dat je dat meeneemt. Het bestuderen. Ja. Dat waarom men eigenlijk vecht. Oké. De moro to be religie van grondtapolitie. Doe het ook van eerste wang. Want de eerste wang is Hebrewisme. Na de Maseka de schrift Juno. Maar Bijbel taki, they call themselves Jew. They lie, stolen identity. They are not. Dat nou aan de mitaken. Nee. Want de zie je dadelijk nog vindt dat de zie je zo rakt op me. Dat me weer maar ede. Maar na Bijbel taki adin openbaring. Dat they call themselves Jew, but they are not. They are not. Uno nek op wiki. Op precies. Ja. Sabi. Una ibonenge. Usabi. Kositem balu wa isiri. O konton before that be konton before that jankwa, before that the secret. Before. Dan kan go 13 lazy more before. Terug. Maar ja. Na ma jou zo de wezen. Ja, we moeten ook zien de want ik die schrijf van bij van bij de bezig is doen. Volgens mij kan ma jou zo meer staan met tap in een geestelijke optie zo. Me go dicht bij me pas aan creëer me. Want me sap tak temon tak kikande oguina eter oguina permanent. Ja. En tramai arki.
De wansa da libe arki en de wansa no da libe arki ook toe. Dat weet ik een geestelijk gedeelte, de man draait bij arki. Dat ben ik eigenlijk, ik ben morovara in mijn geestelijke ontwikkeling. Maar op een bepaald moment, misere stop, misere niet. Want misap taki, tegen een bepaalde kruispunt, een bepaalde ayoshi. En if je naar de juiste meester voor gewoon dan ga je door. Ik kan lassen. De fout is schuin helemaal ba. En doe me de meester, want boem voor mij praat dat ik de kan leren voor bepaalde niveau. Maar is naar God geven jaren. Anas ma is snuffel. Je bent een snuffelaar, meer misabi. En mi kise. Misap taki is snuffel. En mi ant aye luki tu toch. Ja. Na ay tu. Want we ben de laatste na asani voor agurumkang smakami. Misre skreki, smakami dat u bent Gerald. Weet dat? Ja, klopt. Maar dan Samsa dat maar dan ik heb je gevolgd hoor. U hebt dat gedaan, niet zo gedaan. En trouwens, weet ook weer hier in dat kunnen ons afsumayu. Je kan is er Gerald, maar ons afsumana you er. Ja. Dus if fysieke manier mi. Ja. Da geestelijke dat Jerita op asaptaki bode der. En de man was op tak right via gado. Dus dat doen ruang okong, usabi, abo proefing wa okong. Maar bij je gado of je poang. Zo simpel dat. En onom yoku den Bijiwandango, het Kunje Akata Instituut heeft met de kracht van de opperbouwmeester, de kennis en de kunde van de voorouders en de gebruikmaken van kruiden in binnen- en buitenland duizenden genezingen kunnen bewerkstelligen. We mogen trots daarop zijn, want het is zo. Hier komt de kracht van het groene kruid tot zijn ultieme werking. Dus ones dong. Den taxa doxi safure chal long dat doxi zwar wante en daarom buitenland den teken furu en dit buitenland het zijn artsen zelf, blanke artsen die onze de gebruiken dressie, maar adressa no antrasan constrain na land of constrain na wetenschap ja na bouw je weerstand want als ik isa de kaart als ik isa de no neem ik grap en neem ik onderscheiden tussen no een geloof no een ras no een sma no een geleerde no een zwerver no een sani de zwerver schrijft nesika strati onu sang e probeer die te zenden de kesse kimoro snel omdat je de moro vatbaar ja affaires ja toch? De man een target toe. Als zwerver ze hebben de zwerver al. Ja. Wat is er gevallen? Ja. Gevallen ziel. Unum watch out. Unu, sa vooral de wansa die na blessie, moest daar ai. Want als ik aan een siki zijn consumer. Nee, aan mek poti. Nou, siki zijn meki. Alla soort zijn maar post koino. En daarom als ik het voer ondersteunen voor mensen denk den bradi ede voor kisi alla fasi in walen. I do onderjeng. Vraag is er op de massa dat op Facebook. Zij de multimiljardair nek Bill Gates. Ja. Dit dan al libi no mo fentak de mam juk yang aspoit. Ik ga je er beter maken. Me kan bien juk en serefi. Me kan juk en seref aan familie no. Me kan pour la ju da juk en serefi. Maar dan pas sukru wat na aspoit. Volgens hem zijn de mensen zoals hun niet de, hoe noemen ze dat? De gevallen die... Ja, het valt Net als eigenlijk de ouderen, de mensen die het makkelijkst krijgen. Ja, sneller vatbaar. Juist sneller vatbaar. Ze hebben waarschijnlijk een supermens al ontdekt in zichzelf. Dit in de toekomst moet zijn. De mama doet bijna een soort raszuivering. Ja. Een soort raszuivering. Dan kom je weer op het Hitlerachtige. Hitlerachtige, ja. Ja, ik kan zeggen Hitlerachtige. Hij wilde een super Germaans ras hebben. Ja, super. Ja, weet toch. Groot, blond, blauwe ogen. Ja, weet toch. Ja, Hans achter. Hans, in de buurt van Hans. Maar Hans is niet helemaal blond. Dus hij was het wel, maar nee, maar wat moet je doen elkaar in ding? Atamata wat pate body to Ernie. Van patu wat bekara patu van mamba. A hexaketel. Ja, Ernie. A hexaketel via derde zo usaptaki. We hebben ook iets daaraan. En ik denk dat het tijd is naar Hans. Ja, klopt. En we gaan regelrecht naar die vraag. En we gaan niet argumenteren met mensen over geloof, dit, dat en zo. Mensen, geen lange verhalen. Ik kan pitja vragen of je nog kan pitchen. Wat komt een dief? Een inbreker. Een inbreker.
Wat doet hij Wat is het als hij verschil komt? tussen een inbreker en een Wat is het? wijndrinker? En een wijndrinker. Ja. Het verschil tussen wat een inbreker doet en wat een Drinker wijndrinker doet. Ja. Wat is het verschil wat beide doen? Ja. Wij starten en wij luisteren. Yes. We gaan eerst naar de apps en dan... Heel wat? Nee, heel mager. Heel mager. Dus we hebben één Men app. veel geluisterd Ja. waarschijnlijk. Een wijndrinker laat zijn glas achter waaruit hij gedronken heeft. Een inbreker laat sporen, voet- en vingerafdrukken achter en eventueel inbreekspullen. Sporen Dat is voor tijdens het drinken. Dat is voor de... Dus het antwoord is, ik maak het even Nee. kortweg, ze laten beide sporen achter. Dat Nee, dat is voor bij jullie dienst. de recherche. Dat is voor de recherche. Maar ze hebben een speciale afdeling bij de politie. Ja, sporenonderzoek. Dat is dat antwoord is voor hen, maar Ja, niet voor hier. ja. Dus, met alle respect, hij zit ernaast. Hij of zij zit ernaast. Ja, ik weet niet of We zijn geestelijk bezig hoor mensen. Ja. Dan is Een beetje zich goed doordenken. Oké, ga door. Ja, maar het is een heel kort antwoord. Beide, ja, die is nog aan het typen. En Wie? nog meer mensen zijn aan het typen. Dan moeten de mensen nu gaan bellen op Bijna 49 miljoen. en dan 0000 40 49 en 40 490.000. Ja, daar kunnen de mensen bellen. En dan gaan we nog even kijken. Hier Zo'n makkelijk vraag. beide openen een fles, een raam of deur. Ook voor de politie, niet voor ons. Nee. Ondertussen, als er nog niks Ja. is, heb ik ook wel een vraag. Ja, dan kan je gewoon doorgaan. Ja. U zei, er waren ook apostelen die net zoals Jezus doden konden laten, tussen neus en lippen door, zei u. En daarna vertelde u over uw oom, die kon lopen op water. En dat zijn beide wonderen die eigenlijk alleen maar aan Jezus Christus zijn toegeschreven. Ja. Maar je moet weten, ergens in Saptaki, van de kara eeuwige hij die altijd weer reïncarneert. Er is één toch van in de bakken? De eeuwige reïncarnatie, de man die... Is dat religie? Nee, Is dat boeddhisme? no, christendom. Van in de bakken. En eigenlijk Jezus is kon steeds bakken. Maar omdat ik omgaan de Jezus jaar of een zat dat. Maar je moet weten dat de kracht niet aan één bedeeld was. Alleen was hij de zoon van God. En bij de Dapuantra niveau. Maar als aan voor Dapuantra, zelf Boni ben trangatapu dati. Maar ja, bisma in attendici. Die mekakarwan en voor tapseitu. Die abraliba gewoon. Bijvoorbeeld mama betia. Nou, chimplanga abe abra. Nga a krachtige point abe abraliba gewoon go pichi weer kombaka. Maar neem voor attendici dete, wawa man dete abe na landi kan do ator dat abraliba gewoon. Als dan naar je geestelijke beheersing. Ja. Of waar je beheerser In die tijd in het systeem, want a discipline zei het hoor. Ja. Want ja, man sa de dodo ja so bakat fay bakwan to seconda man. ja. Met lichaam en al. Maar de man dat de. De man de se me jumpo de man. De me ka de man. De man wat mooi nengi de man. Man jumpers no. Ja. Dat weet je. Nee, nee, geen shapeshifters. Zijn ga de nou aan kwemi. Maar sametak na trutru obiatori, hè? Dus obiamang, omnes walena abusu unki on dat nou wat ragado. Maar mino konja uit de fa dat bepsa, omdat die mino Jim schreef bloot. Maar dat mina uit de richting, ja, dat mino pot dat daardoor zo. Nou, we gaan, Mino maar elkaar op watra. we gaan naar een beller voor het antwoord. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Obla, oh. Obla ilang Majauso, is jaar van Alabama. Ja. Eigenlijk een vraag staan stellen, dus wel een pura vraag is dit. Maar zij drie sopi, en sopi maar zij furu. En maar dat moet maar pura vraag, die stak pas Ramon. De man pura vraag, en juist daarom wat pura engineer dadelijk. Want dat is een psychologische achtergrond. En dat is zomaar een snelle vraag. Toen we konden maar Jousu, we hebben Reus voor. Ik denk je niet normaal pura. Het ene zak kan denk je dat.
Voor mij broka also, broka gras, go in zee. Atamai broka, apatra go in zee. Wana kakru, atawana, Amerika chabum tu. Moeilijk. No worry, ta arki, dat je leri. De takis, leri ben de before, sabi ben de before leri, maar na leren kies sabi. A leri ben de altijd, maar door te leren, je kon sabi. Dus ta arki, je jera antwoord dadelijk. We hebben nog een paar minuten. Hoeveel minuten? Oké, 3 minuten. Oké, bye. Oké, Dankjewel, Joe. En de groeten aan Mr. Biden. Ja, man. Oké, dan. Volgende. Yes. Oké, bye. Bye. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou, Sue. Goedemiddag. Inbreker breekt in en die, hoe heet die andere weer? Die drinkt uit. Is dat het? Niet zo eenvoudig. Nee. Dat doen ze, maar je moet de psychologische, je moet even daar zo een broka, kraki hersen met je direct kipje morgen mevrouw. Maar bedankt voor die participatie. Maar dat is het niet. Nee. Blijft u luisteren. Dank u wel. Natuurlijk hebben wij breken dat wij dringen. Deze hadden we gehad. Dan gaan we naar de volgende en die geeft Uba bombi is maar papa. En de kelben koni, dan de kel lero de samdisi. Een fles wijn wordt geopend om te drinken. Om het te drinken met de hand. Dus, zo. En om in te breken moet je ook iets openen om naar binnen te gaan. Ook met de hand. Zeer kortzichtig men kan denken. Ja. Je moet verder denken. Dan geef ik nog even antwoord aan iemand die vraagt of het afslankmedicijn nog verkrijgbaar is. En dat is op de verkooppunten. Ja. Dus u kunt gewoon op www.agronkang.com kijken voor alle verkooppunten. Dan hebben we hier nog een groet van iemand. Mickey een doefu bete boadu dompelkat. Kan je dat hardop lezen? Nee, kunt u het zelf lezen? Ik begin er niet aan hoor. Welke is het? Deze. Meki undufu bete boadu dompotata. Nanga nemfu saisi anana keroma keropon. Nanga den dompo mainingete fu ajo toto. Oké. Misap suma schrift dat. Ja, u kent hem. Ja. Yes. Na keminente grontapu habia kumte krabo bi dat tijd ook de non kokomu bente fada me pekin intaji na travasino de papa. Juist. Oké, dan gaan we naar een beller. Ik denk dat we nog tijd hebben voor eentje. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou zo. Eentje. Ja, goeiedag. Ja. Als je jezelf openmaakt voor de duivel, dan komt de duivel in jouzelf wonen. En dan drink brood naar het je mami denken. Maar dat denken wij dus. Dat was het zo. Bezij de antwoord, maar het lijkt terwijl takje dat bijna een vormtakking. Dat is het niet. Dat is het niet. Blijft u luisteren. Ja. Oké. Dan nog een toevoeging bij het vorige antwoord. Ja, dan ga ik het antwoord geven aan we stappen. Wijn open je voor je genot. Plezier is dus positief en inbreken is negatief. Nee, dat is het ook niet, hè. Dat mag ik wel zeggen. Oké. De kracht en moed geeft iemand aan. Nee. Maar is het dat we zeggen dat je wala voor de wala no wang. Alles maar aan terug of lente of denken aan een praxerie. Maar daarom me doe aan filosofie, psychologie, psycho en filosofie me op doet op. Is de laatste 3 Twitter met op sanita. Die zou ik eigenlijk nog moeten voorlezen, maar het is al half. Zal ik het snel doen? Ja, je kan ze snel lezen, maar dan ga ik het antwoord daarna geven. Juist, dan gaan we. Maar dat zijn puur Surinaams hoor, en Engels en dingen. Jij leest Engels, ja, daar komt. Jij leest het Nederlands. Surinaamse lezen. If je normaal leest aan Surinaams komt aan. Eigenlijk moet u die Surinaamse lezen. Dus. Er zijn 3 mensen toch? Ja. Ik doe de Nederlandse. Toen de storm woedde was de kust leeg, nu het kan. Nee. Ik ga eerst het Surinaams doen. Die Patukong. Nee, even Hans. Ja. Even. Dat was het.
Nee, ik lees hier bij mij. Dat lees jij die... Is goed. Nederlands en jij Engels, ja? Ja, Bassie. Oké. Als serie die kon in lobby, nadat hij redentifi. Wie met modder naar een ander wil gooien, zal altijd vuile handen blijven houden. Throwing mud at another will leave you with dirty hands. Zo, dan gaan we naar de tweede. Die patu konko, de ben horen na gogo, maar daar ben vijasade de ben horen dan. Toen de storm woedde, was de kust leeg. Nu het kalm lijkt, durft men aan wal te komen. In the heat of the storm, the coast was clear, but now it seems calm. The fortune hunters arrive. Na gaufu siriba, meki ai dede na santibani. Met gulzigheid als drijfveer zal uw plan geheid op de klip lopen. With greed as your motivation, you will miss your goal. Zo, dat wil ik nou, dat had in de laatste Twitter voor mij. Maar dat wil ik kunnen tapu. Sawang, wat komt er? Wat is het het verschil tussen wat een inbreker doet en wat een wijndrinker doet? En daarom ja biji wa ete, ja biji brada, sa e onto chimoro mi papa, ne kaler mi onto sanete. Want sans mij basiramon mana biji wang. Wang vervoerman, een dief als hij komt, neemt hij alles wat hij kan meenemen, neemt hij mee. Juist. Alles wat ik kan meenemen, neemt hij mee. Ja. Maar een wijndrinker, als hij daar komt, laat hij iets achter. Ja. Wat laat hij achter? Hij laat zijn misleiding achter. Hij manipuleert je, hij jitori. Een wijndrinker, en een soppie maar een wijndrinker, dat want dat kwam man, hem sepa a churi fasande. Want man die het dringi, maar niet drungu, maar dat hij en tori, hij brainwash you. Hij laat een zaadje achter. Hij laat een boodschap daarachter. En een boodschap dat hij op chadu tap wat dwaalspoor. Dat wat wij drinken doen. Maar wat voerman daar komt, hij tikt samen tegen daar weer. Sommige maar erg, een wijndrinker of een voerman. Ligt eraan waar een wijndrinker. Ja. Want die is sluw bezig. Hij laat een sluw boodschap voor je achter. Dat je nog hij misleidt je. Ja. Hij misleidt je op een manier dat je in jouw idee dat je atorsa eji dat penafi over nadenken figo in afvalstrijd. Precies dat zijn jarele waarschuwing meestal. Au misleid je, jiwan shwitori, zogenaamd rapporti in asrubukba. Dat te je misleidt tak lauw sani. Yo sanga suma yo na tu letter op te ana afisti tu letter ja tu tra letter uit alfabetje op te maken. Want die inbreker neemt je spullen weg, maar die wijndrinker kan je echt de afgrond inleiden. Juist, hij verleidt je en laat je daarin en op allerlei manieren. Misschien zijn die reclamemakers wel wijndrinkers. Ja? Die televisiereclamemakers zijn misschien wel wijndrinkers. Ja, maar dat is het. Dat bedoel ik. Jij moet verder gaan nadenken. Ja, juist. En voor vandaag dan hebben we het gehad. Ja. Ja dan? Ja. Het is op tijd. En we gaan tanina bobo, tanina yenwa. Ube hankra minto hankra jima dai futrochi ma jausu ko babla gemponuma. Bika mia boy fukangu isi mi chube before mi sange ini sange mi saworon tutu saaji ni ba. Mina fosu fukangu isi mi don fu tutu fangaji ma. Mina fosu fukangu isi mi don fu tutu tutu fangaji ma. Mi chubu before mi sange ini sange mi saworon tutu saaji ni ba. A pemisrasi na pemisraji ni na pemisrasi. Dan hisri nasle badunuma na kanji ni blawoji ni. Hobia fotena utenkisi biawe. Hobia fa pitanga chamu. Hobia fa piti busi. Hobia fa densa beba. Mina klafo fa densa beba. Dogri sido fiankama dogri. Nasle badunu. Prefum na nangome na nangwa. Ayembe nomu kai. Maar fa yembe kai. Nogmaals, ayembe nomu kai, maar fa yembe kai. Da sonte na to yo no briba bika. Yo da briba da yo da bribangini. Ojitanya bo ojitanya ne funa na kedwa man kedwa mpo. Ubi ankara mi ankara jimadai. Maja usukro babla gempo numa.
Dajo nanae, ajami dajo goro yenwae. Dajo nanae, dajo nanae, mi dajo goro yenwae. Dajo nanae, anana kemenitie dondro buzu kuminitie. A community gronta puku pipri ankara busul community. Ukribia sonu matabi baboro mindi babe community. Dani adem bifo tatabasi balai bashayenga na bashapia. Dede ukumbalua matade anontonu anonfrang. Rajona nae, rajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, dajona nae, ajami dajona nae, dajona nae, dane natina baby bada wankara kumilintie. We troki manja usukuro biko babaje mponu manafu bigitrika. Dane nasi kai kemeniti ado brokodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae, dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, dajona nae, dajo goro yenwa. Dajona nao, tare, ukopizonu kopija goro mindi fabe kuminintie. Dajona no, zapona bromanu, zapona brotando. Dade ovanuva, maino ampe lai. Dajona nae, ajami dajona nae, tu devi dajo go yenwa. Dajona nae, dajona nae, dajona Kedwampong, kedwampe, Mani, Zavo, tutwabo manye, Zavo, tutwabo manye, tutwabo manye, Zavo, tutwabo manye, Zavo, tutwabo manye, Makamalualua, kamalua. Kamalualua, wisapo. Kamalualua,